Maar eerst even de drie heren op de bank. Mag ik hem gewoon oude rockers nemen? Ja, wij, Ja, dan beledig ik hem net. nee, wij kunnen best oude rockers noemen worden. Ja. Nou, dat zien we maar zeker met tegen op de Stones helemaal geen skeld meer, hè? Nee, absoluut niet. Nee, je bent wat je bent. Je bent zo oud als dat je bent. Dus zo simpel is het. Hartstikke mooi. Jongens, je bent van de band Blackfire. Ik ben van een oude generatie, maar je hebt in de jaren 70, sinds ik het goed, nou behoorlijk wat leuke dingen die een muzikaal met. Ja, van 70 tot 75 of tot 80 hebben wij bestaan. En in 75 hebben we een singeltje uitgebracht wat redelijk wat daan heeft. Landelijk, wie dat? Dat wel landelijk, ja. Ik wil een beetje op de radio geweest toen, toch? Ja, dat heeft zeker op de radio geweest. Dat was een single hit, Do It. Ja. Oh, mooi, maar goed. Ik zet de heren even voorstellen. Siet Schat, Frans Poorten en Jan Braaksma, met zijn trein dus. Ben je nou al je van het eerste oeren of net? Hoe zit dat eigenlijk qua verdeling? Nou, ik ben er later bij gekomen. Ja, ik ben van de laatste lichting. Ik ben ook wat jonger als die man. Bist het jonkie van de band? Ja, ik ben een Benjamin. Ik dacht al. Ja. Mag toch een prodelleren, jongen? Ja. Wat voor band is het, omschreeuw het eens. Het is een hele gezellige band. En, we hebben een groot lal met repeteren. En toch ben we ook serieus aan de gang. En ja, ik heb er heel veel plezier in. En het ben mijn oude helden van vroeger. Dus het is gewoon prachtig dat ik met deze man speel. Er kwamen zo'n droom uit dus. Ja, dat kun je wel zeggen. Ik stond vroeger bij deze man voor op het podium van, dat wil ik later ook. En nu speel ik met ze. Ja, mooi nou, goed. In kwarten op de radio en je komt hier ook nog eens live te spelen door het hele verhaal heen. Dat kan helaas van je net. Maar je had dit weekend een optreden en je bent vriend die hier eigenlijk weer een beetje bij elkaar kwam, volgens mij. Ja, Wie de oorleiding? nou, de aanleiding was ons drummer Agen, die is er nou niet, want die kon helaas even niet. Maar die worden 60, we zullen leeftijd er ook maar even bij noemen. En daar zitten wij ook ongeveer. En ik had intussen wel eens met Agen in een andere band gespeeld. En die zei, goh, dat zou wel leuk zijn dat we op mijn feestje met de oude bezetting spelen kon. Nou, dat kon niet helemaal natuurlijk, want Jan Giro, daar speelden wij mee, die hiette toen in die tijd naar Jan Smeningen. En die waren er niet natuurlijk, maar toen hebben wij bij Agen op zijn feestje gespeeld met Frans en Agen en Nelly Kleuster erbij op zang. En nou, van de een komt aan het ander en toen zeiden we, dit is wel leuk hier om met verder gaan. En toen is Jan Braaksma erbij gekomen en toen hadden we weer een complete band. Nou, en Jan mailde mij, ik vond het zo'n mooi verhaal. Wat ik zei, je hoort net alle tijd, maar binnenkort gaat het zeker helemaal uitgebreid man. Want je bent best populair was. Je had een prode optreden in die tijd, hè? Ja, we hebben het echt hartstikke druk gehad in die jaren. En ja, op een bepaald moment was het ook de vraag van, ja, wat zie je professioneel of... Nou ja, en dan een mooie keuze maken. En we zijn op een bepaald moment bij wij dus stopt. En ja, op zich jammer. Maar ja, goed, we hebben de draad weer oppakt en we hebben er ook een boel al in. In tegenstelling aan mij, Jim had hier nog. Je denkt, dan kan ik nog wel een beetje spelen. Hè? Ja. Het wordt minder, hè? Het wordt wat ten. Heel kwart, hè? Jan Giro valt. Wie is zijn beste hier? Een beetje wel muzikaal? Nou, ik denk het wel, ja. Wij zijn in 71 ben we ongeveer begonnen, dus toen waren we jaar of 16 in die rooi. En Jan was natuurlijk een supertalent met een prachtige stem. En wij zeiden altijd, wij hebben waarschijnlijk zijn beste jaren meegemaakt. Ja. Hoe lang ga je met hem spelen? Met Jan? Nou ja, van 70 tot 80. En ja, het leuke is ook dat Jan, die waren heel productief in die jaren. Dus die maakte heel veel eigen nummers enzovoort. En die spelen wij dus ook nog steeds. Dus dat is wel heel erg leuk. Je matten hier komen met z'n handen, maar dat praten we nog wel af. Jim spelen dit weekend, maar dat weer de onleiding hebben, Jan. Live, waar sta je hem precies? Morgenavond staan we in Vrouwbuurt, my hometown. Op Vrouwenrock, te gaan met Ritchie Kaas en de Hangouts. Ja. Dus een festivalletje. Een ouderwets rocken. Even een ouderwets rocken en bier drinken. Grokkelijk. Ja, nou hoor, hè? Net van tevoren, hè? Nee, dat mag je hem nog leren, hè? Nou hoor. Dan knikkeren ze mij eruit. Dat is gauw gebeurd. Strenge heren. En zit er verderop nog optredens? Na een week nog in Sint-Anne in ons huis in het voorprogramma van de Bandangst. En het leuke is, vroeger, in die 70 jaren, hebben we ook wel bij hun in het voorprogramma gespeeld. Dus oude tijden herleven. Het wordt heel gezellig nou hoor. Goed jong, nog even een keer. Morgen. In Vrouwbuurt, Vrouwenrock, 8 uur.
We show je meer in de studio. En dan speel je en dan praten we er nog uitgebreid voor. Ik ga een cd'tje krijgen. We laten ook even jaren. Maar we moeten ook even weten waar we toe gaan natuurlijk. Het is een muziekprogramma. Hoe heet het nummer trouwens? Wat we nou jaren? Dat is Do It. En dat staat op dit cd'tje, wat wij ook toevalligerwijs ontdekken. Dat is een glamrock cd'tje. Er staan allemaal illustere bands op. Catapult, Bonnie Sinclair en Unit Gloria, dat soort dingen. En er staat ook Black Fire op met Do It. Let's play! Man, dat ben ik wel in de studio. Een succes man. En rustig gewoon.